Vandaag lezen we overal carnaval. Als het bijna carnaval is, kun je verkleedspullen kopen. Gekke hoedjes, maskers, feestneuzen, je vindt het allemaal. De mensen gaan zich verkleden en de straten worden versierd. Hoera, straks is het eindelijk carnaval. Met carnaval mag je even iemand anders zijn. Je kunt je verkleden in wie of wat je maar wilt. Wil je een prinses zijn, een beer of liever een piraat? Doe lekker mee. Iedereen verkleedt zich. De carnavalstoet trekt met luide muziek door de straten. Op versierde wagens staan hele grote poppen. En mensen die springen en dansen en gek doen. Tussen de wagens lopen verklede mensen in de stoet. De feestvierders zijn blij en uitgelaten. Ze gooien met confetti, snoepjes en papieren slingers. De fanfare speelt een zot carnavalsliedje. Als het carnaval is, viert de hele stad feest. De laatste wagen van de optocht, die is van Prins Carnaval. Hij is de baas van de stoet. Achter hem staan zijn helpers. Wat zijn ze allemaal mooi uitgedost. Prins Carnaval heeft grote veren op zijn hoed. In warme landen wordt carnaval uitbundig gevierd. Iedereen wil er het mooist verkleed zijn. De mensen dragen prachtige kostuums met veel kleuren en glitters en veren. Op school vieren we carnaval. We maken een masker, samen met de juf of meester. Iedereen mag kiezen wat hij graag wil zijn. Een clown, een vlinder of misschien wel een tijger. We versieren de klas met slingers en ballonnen en maken zelf confetti. Juf kent enkele carnavalsliedjes. Die leren we samen zingen. Dan is het eindelijk feest. Iedereen krijgt van thuis een kostuum mee. In de klas zetten we onze maskers op. En sommige kinderen die laten zich graag schminken. Het feest op school is een leuke boel. We maken een lange stoet en lopen verkleed door de straten. Iedereen doet gek en er wordt veel gelachen. We zingen onze liedjes en gooien confetti. Na het vrolijk feest van carnaval wordt alles opgeruimd. Iedereen krijgt heel veel snoep mee. Het leuke is dat je met elkaar kunt delen. Nog even en dan is het weer Pasen. Wat wil jij doen voor carnaval? Ga je zelf een masker maken of iets anders? Kijk maar naar de prent of verzin zelf maar wat. Met carnaval kan het niet gek genoeg zijn. Vrolijk carnaval!